dit is het. Het is beter. Vandaag is er een gek uit het gekhuis ontsnapt en daar zit ze. De sms met mijn gsm, waarschijnlijk doet ze iets fout. Ja, het nieuws. Gisteren, oh nee, dat is vorige week, is er een vliegtuig neergestort. En de enige dat heeft overleefd is een jongetje van 9 uit Nederland. Nee, uit België. Nee, het is uit Nederland. Ruben, ja, hij noemt Ruben en hij is gisteren geopereerd. Vandaag is hij terug in Nederland bij zijn familie, maar zijn ouders zijn wel dood en zijn voogdje ook. Dat is wel niet grappig, dat is wel echt gebeurd, hè. En wacht hè, ik weet niet waar dat is. Maar ze zijn aan het vechten, dus het is oorlog in Thailand ergens. Dus ik zou daar maar niet naartoe gaan op vakantie. Ik weet niet waar het is, dus als je doodgaat, is het niet mijn schuld. Ik heb je gewaarschuwd. En dan gaan we nu over naar de reclame. Aan tafel!